Yo, what's up beste kijkers van Denad en welkom terug bij part 6 als het goed is uit mijn hoofd van Assassin's Creed Unity. Ik zie dat hier in beeld staat dood de misdadiger. We zijn gewoon op een random punt in Parijs ergens. Ik heb mijn markering op dat uitkijkpunt neergezet omdat we als allereerste in deze part zo'n punt gaan synchroniseren. En voordat we dan echt naar de missie gaan, hebben we in ieder geval een punt gesynchroniseerd en kunnen we daarna rustig naar de nieuwe verhaallijn missie toe. Nice. Die zijn in ieder geval al prachtig uitgeschakeld. En met dat ik, misschien als deze video online staat, ben ik er al achter gekomen. Maar met dat ik dit doe, schiet mij een vraag te binnen wie ik misschien wel aan jullie wil stellen. Misschien weet één van jullie het, omdat ik al meerdere mensen had gezien die het hadden uitgespeeld. Ik kan op het moment alleen vechten met een handgun en een zwaard. En ik weet dat ik via het menu allerlei andere wapens kan selecteren. Maar ik kan telkens maar één wapen kiezen. Dus ik heb daar één handpistool en één zwaard. Terwijl ik ook nog steeds die assassin mesjes heb bij mijn polsen. Maar ik wil er dus ook gewoon nu mee kunnen vechten. Maar wat hij doet, in gevecht pakt hij altijd zijn zwaard. Dus ik ben benieuwd of ik dat ook op een andere manier kan aanpakken. En of jullie mij dat misschien kunnen uitleggen. Maar voor nu gaan we eerst eventjes dit punt synchroniseren. En dat is helemaal daar. Het is aan de overkant, zie ik. Er is best wel veel natuur hier. Even kijken. Ja, dat ziet er echt gewoon vet uit. Ik zie hier zwerfhonden staan. En een hele verkrekte brug. Het beeld werd zo wit omdat ik weer anoniem werd, zeg maar. Oké, cool. Nou, dan zijn we op de brug. En dan gaan we daarheen. Dan ben ik benieuwd hoeveel informatie we krijgen over dit gebied door simpelweg één punt te synchroniseren. Die Assassin logootjes op het scherm, voor de mensen die het nog niet weten, dat zijn sidequests. Helpt heel veel voor extra reputatie en wat geld, geloof ik. Je kan nog wat meer dingen verkrijgen, maar dat weet ik nog niet allemaal uit mijn hoofd, omdat het allemaal nog best wel nieuw is voor me. Maar ik weet wel, ik heb een beetje gefreeroamd. Ik heb dat ongeveer 3 à 4 uur gedaan tot nu toe. Ik heb mijn assassin een beetje geüpgraded. Ik heb een nieuw zwaard, zoals jullie zien, one-handed. Ik heb stealth skill points gebruikt. En ja, voor de rest ben ik nog niet al te veel mee bezig geweest. Maar dus wel een paar sidequests gedaan. Ook een co-op missie gedaan. Beviel me erg goed. Meteen een trofee gehaald. En dat ging echt lekker. Meteen ook 10 of 20.000 geld zelfs binnengekregen. Dus dat ging echt best wel lekker. En zoals jullie zien heb ik ook een nieuwe uitrusting voor mezelf. Geupgrade, zeg maar. Ik heb nu een ander assassin pak aan. Ook heb ik een andere capuchon op. En ik zie er mooi uit. Met een bepaalde blauwe nachtkleurtint ofzo. Die ook best wel veel geld kost. Maar dat was wel echt heel vet om te doen. Dus tja, dat is een beetje hoe het nu zit. Waarom kan ik deze sprong niet maken eigenlijk? Oh, kan ik alleen hier klimmen? Oké. Ja, dan lukt het niet als het maar aan één kant kan. Nou, met deze actie hebben we meteen een nieuwe snelreislocatie vrijgespeeld. Ik zie dat ik hierin kan duiken en vervolgens meteen achter die misdadiger aan kan. Wat ik ook ga doen. Hey, what the fuck? Ik was net te laat. Kut. Shit. Ik was net te laat. Nou, heeft hij eigenlijk gewoon onschuldige mensen vermoord. Het zijn echt flikkers, die misdadigers. Ik zie het al heel vaak gebeuren dat ze gewoon random mensen... neersteken omdat ze hun zin niet krijgen ofzo. Dat is echt belachelijk. Maar goed, we gaan nu naar het uitroeptekentje toe. En dat is dus waar de nieuwe verhaallijn missie begint. En ik heb er best wel veel zin in, want... ja, tot nu toe heeft het me echt nog gewoon overweldigd. En zat ik telkens met mijn mond open te kijken naar hoe smooth de cutscenes zijn. En hoe vet het verhaal in elkaar zit. En hoe interessant het verhaal ook is. En hoe het zich langzamerhand uitbreidt. En hoe we ook nog steeds niets hebben gehoord van Elise. Waar ik ook echt erg benieuwd naar ben. Zo, Arno, had je niet een nog creatievere route kunnen kiezen? Moeilijk woord. Even kijken, kan ik hier misschien in een hooibaal springen? Nee, dat kan niet. Dus gaan we zo naar beneden. En zijn we meteen op het plein waar we moeten zijn. En dat klopt niet eens, want we moeten hieronder zijn. We moeten gewoon weer verzamelen bij de Assassin crew, merk ik.
Dat was hier, bij dit tunneltje. Dit is trouwens een co-op missie, heb ik al laten zien in een van de voorgaande ports. We zijn nu dus eigenlijk in die hideout van de Assassin's Creed Brotherhood, zo noem ik het maar eventjes. En als het goed is krijgen we gewoon weer een nieuwe missie van de hoofdleider. Of niet, we zullen het zien. Parishioners found a body in Notre Dame today. The wags are already calling him the penitent. I take it justice has been done? Not entirely. Sivert had an accomplice the night of Monsieur de Lassay's murder. He struck the killing blow. This raises troubling questions. What have you learned? He was working with a man called Le Roi des Thunes. The King of Beggars? Are you sure? You know him. Of him. The beggars pay him tribute. The man himself is a ghost. We've sent three assassins after him. The first two found no trace. The third never returned. I can find him. Sivert met with one of his lieutenants. I owe it to the memory of Monsieur de Lassay to uncover the truth. Perhaps you can at that. You've proved yourself a true assassin today. And a true assassin must have the proper tools. So the concealed blade and the smoke bombs were just what you had on hand then? The Phantom Blade. A modest little update from the traditional assassin's blade. Where you're going, you may not wish to get too close to your enemies. Now then. Assassin, this council charges you to go to La Cour des Miracles. Find there the Templar agent, Le Roi des Thunes. Learn his secrets and bring him peace. Duidelijk. Vet toch, gasten? We hebben in ieder geval een vet upgrade gekregen. Het spookmes. We moeten met het pijltje naar links het spookmes selecteren. En als je hem geselecteerd hebt, hou je L1 ingedrukt om te richten. En L1 zeg maar enkel om gewoon een snel schot te maken. Hetzelfde als een handpistool. Kijk, dit soort outfits zien er ook gewoon badass uit. Ik vind de kleur niet echt vet. Ik vind die gast wie daar buiten staat met die co-op ding, dat vind ik wel echt vet. Maar zo'n olijfgroene kleur, dat vind ik niet echt assassin-achtig. Maar dat volledige zwarte, zo wilde ik er zelf ook uitzien. Maar dat kon ik tot nu toe nog niet vinden. Die kleur stond er niet tussen, helemaal mat zwart. Ik hoop wel dat dat gaat veranderen. Ja, voor deze gast had ik het volledig zwart, ziet hij eruit. En dat vind ik echt wel heel vet. Nou, het eerstvolgende wat we moeten doen, is onze wegbanen naar de missie toe. En als ik goed kijk, wow, hier is een misdadiger, maar als allereerst ga ik eventjes de markering neerzetten. Even kijken waar we moeten zijn, bij een uitroepteken, dat is helemaal hier. Dus ik zet mijn markering wel eventjes eerst op het uitkijkpunt, zodat ik ook weer informatie over het gebied krijg. En dan vermoord ik deze malle man. Well, it makes me happy to see. Zo. Nou, dat is heftig. En ik denk dat ik hem eventjes besteel, als dat kan. Nou, blijkbaar niet. Oké, fucking 800 meter. Ik ga hier de snelste weg naartoe proberen te nemen. En mocht dit niet lukken, of kan ik misschien ook gewoon dit nemen? En ook nog totaal geen info over dit hele gebied verkregen. Ik weet er nog helemaal niks, ik zie totaal geen kistje op de map staan ofzo. Wow, die sprongen blijven wel echt heel sick hoor jongens. Vet.
Ja, we zijn nu echt in de buurt. Nu gaat het goed. Ik zie dat dit een beetje een vervallen gebied is. Het kan aan mij liggen. Maar volgens mij is dit echt het meest arme gebied uit heel Parijs. Het is een soort sloppenwijk van toenertijd. Ik zag allemaal mensen bedelen en zo. En dan zie je vervolgens zo'n volledige wijk uit allemaal... ja, zeilen en doeken ontstaan, zeg maar. Even kijken hoor. Ja, hier ging het, mom. Oh, je zal daar fout vallen. Ja, dan breek je toch wel even je rug. Kijk, het is gewoon een sloppenwijk. Nou, we gaan gewoon naar binnen als we... Wow, ik word ook meteen gezien. Oké, ik ben weer van hem af. Van hun af. Vette sprongen af en toe, joh. Alrighty. Nou, dit punt is wat ik wil synchroniseren. Dus daar ga ik nu gewoon heen. Dat gaat goed tot nu toe. En dan hebben we de eerste 10 minuutjes à kwartier besteed aan free roam. Waarschijnlijk is er wel een beetje in geknipt, zoals jullie dan zien in de part. Omdat het anders simpelweg gewoon te lang duurt. Ik laat de vetste stukken van Parijs er gewoon in staan. Kan ik dit ding doen? Volgens mij is dit echt veel te lastig. Ja, dit gaat veel te snel. Dat is onmogelijk. Daarom is het kistje ook rood. En we synchroniseren het, jongens. Het is echt gewoon één super armoedig blok midden in Parijs wat er zo uitziet. Wat opeens super armoedig is. Dat is wel een beetje gek. Ik ben benieuwd wat voor verhaal daarachter zit. Want ik moet hier in de buurt ook zijn. Ik zie wel mijn hoeren staan en zo. Lekker met deze hygiëne. Fijn om daarover na te denken. Nou, zijn we dan. Sequentie 4. Het Bedelaars Koninkrijk. Het is herinnering 1. Nou jongens, het gebied waar ik het net steeds over had, daar moeten we nu ook gewoon echt naar binnen en het onderzoeken. Ik denk dat ik maar gewoon meteen omhoog klim, om een beetje een overzicht te hebben. Oké, er staan best wel veel guards, echt heel veel. Maar wat is mijn doel? Wat doe ik hier? Ja, ik moet één iemand uitschakelen, dat snap ik. Ik ben en blijf een assassin. Daar gaat het om. Kijk. Zal ik die meteen moeten vermoorden, vraag ik me dan af. La
Roi des Thunes lieutenant, Latouche. Oh, I wouldn't do that. Look. Lovely, no? The good folk of Paris give more money to crippled beggars than whole ones. Roi des Thunes sees in that bit of trivia an opportunity to motivate his less successful employees. That man has lost a foot. Now you can charge in there, cause a great disturbance, and send all the rats scurrying back to their holes. Or you can disappear into the swarm and follow the rats back to their king. Either way, that man has lost a foot. It's done. Take him to the clinic for a proper cauterization, then send him back to the street. Come on, up you get. I appreciate the advice. Not yet. Who are you, precisely? And why help me? Oh, I've had my eye on you for some time now, Arno. I feel it my sovereign duty to aid all those who suffered in cruelest bondage with me at the Bastille. And I have a vested interest in seeing the King of Rats caught in a trap. As to my name, I have the pleasure of being Donatien Alphonse François, Marquis de Sade. Do pay me a visit when you've tired of chasing vermin. Oh, he's left a lovely trail. Good luck. Wauw, ik vond maar een mysterieuze man, jongens. You don't seem worried. I know where the chimneys are. What chimneys? The ones his grace had put in when he took over down below. Het lijkt me dat verschrikkelijk ranzig dat als je hier zit en in deze gore hygiëne, dat je dan je been eraf wordt gezaagd en zo over de grond wordt gesleept in deze trek. Oké, daar is die gast. Shit, zag hij hem ook nog bijna. Hè? Dit is echt een beetje riskant. I see a drink maker. Do I know you? Oké, hij loopt heel boos weg. Wat voor mij een actie is en een kans om eruit te komen. Stop! I want to talk to you. Shit. You won't escape me.
Okay, hij is daarachter helemaal. Volgens mij gaat het op miraculeuze wijze nog goed ook. Let him inside, quickly. Something doesn't feel right. He's dead, sir. Then toss him in the gutter and get yourselves inside. Nou, perfect. Die gast is dood. Maar ik heb het rattenhol gevonden. Oké, mijn doel is om 2 gassies te lokken met knalerten. En nog 1 gastje te killen met het spookmes. Dit is natuurlijk wel een vette kans om eventjes dit kistje te pakken, dus dat doe ik ook. Wat zijn er? Ongelooflijk veel enemies hier, zeg. Ik hoop dat je je mesjes ook gewoon terug kan pakken. Zo ziet het er niet uit, helaas. Maar misschien kan ik de volgende gasten, de enemies die ik echt tegenkom in een gelegen moment, lokken met knalerten. We zullen zien of hoe dat me afgaat, of ik dat goed voor elkaar kan krijgen. Zal ik anders gewoon knalerten naar zijn kop gooien? Oké, dat is 1 down. Dat is fijn. Oké, knalerten. Helaas niet gelokt, maar goed, wel mooi afgeleid. What's the order for the unfortunate in bed 6? Horribly burned in a fire that killed his family and drove him mad. A burn job? Do you know how hard those are to get right without burning half the district to ash? Use a few drops of the strong acid. Layman can't tell the difference. Very bleeding funny, ha ha. Shit, ik heb het niet meer. Nou, dan kan ik dit ook al vergeten. Hoor even dat gekrijs. Er wordt hier iemand gemarteld, joh. Oh, what the devil? This is my patriotic... Oké, dat was hem alweer. Gelukkig. Dat lokken met die knalerwten werkte echt voor geen ene meter. Oh, kijk hem staan hier. Maar hij wordt niet gezien als enemy op de een of andere reden. Dus ik denk dat ik hem dan ook gewoon niet vermoord. Oh, het klinkt zo pijnlijk. Give me a look what it's...
soon, and I'll spare you your life. The catacombs! He's in the catacombs beneath the old church! Latouche, I expected a stronger spine than yours. What will your master say? Oh, God! Lord, help me! Jezus, ik moet uit het gebied ontsnappen. What the fuck gebeurt hier? Waarom kan ik hem niet helpen, die arme man? Nou goed, ik zorg dat ik hier wegkom, echt. Wat ik als allereerst ook nog even wil doen is, op dit dak zie ik een collectible hangen. En die wil ik toch eigenlijk wel even hebben. De collectible hoer, de verzameljunkie. Oké, ik heb hem alweer door hier gewoon eventjes naartoe te gaan. Nice, dan klim ik in het touw. Ik klim niet in het touw. Oh fuck, kijk nou zien ze me. Nee, gaat niet gebeuren vriend. Let op. Hij doet een poging waarschijnlijk om naar boven te komen hier. Maar het is tevergeefs, ik ben weg hier. Wat een pikkie. Geen knalerte actie voor mij helaas, zonder dat ze op waren. We hebben het gehaald jongens, we hebben de herinnering voltooid. Sequentie 4, herinnering 1, het Bedelaarskoninkrijk. Ik beoordeel deze herinnering met een mooie 5 sterren, ik vond het echt heel leuk om te doen. De eerstvolgende missie is helemaal weer bij het uitroepteken. Dus ik zal er wel eventjes heen rennen en daarna eindig ik de poort, jongens. Hoop ik jullie even... Wow, hoop ik even... Dan hoop ik dat jullie weer hebben genoten van deze poort. Hier, dit is heel erg dichtbij. Dus dat is prima te doen aan het einde van deze poort. Ik vond het echt heel vet. Een nieuw gebied eigenlijk in Parijs ontdekt. Het is een soort armoedig gebied. Maar ik vond het een hele vette missie. En vooral de manier hoe wij omgaan zeg maar, met al die gasten. Dat vind ik echt gewoon vet. Het is echt een badass assassin. Een assassin met een dikke vette ruggengraat. Hij durft in ieder geval wat te doen. Hij heeft een grote bek. En ik vind hem wel echt een vette character, Arno. Nou, jammer. Kan ik er zo niet uit? Nee. Oké. Dan doen we het zo, hè. Dan ga ik hier de volgende missie gewoon echt precies hier verder. En dat gaat natuurlijk super vet worden. Hier, sequentie 4, herinnering 2. Laten we dit gewoon maar niet uitspreken, want dat kan ik niet. Qua beloning krijg ik er een armor voor en nog wat andere dingen. Prima. Maar ik ga het hier eindigen. Echt super bedankt voor het kijken. Laat een like hierachter. Check de social media links in de beschrijving van de video. En dat was hem dan alweer. Tot de volgende video, gasten. Later.